Hij libbert van verhalen en van muziek. Interviewer Joris Linssen is dit bekend als de man die tot de diepste krochten van de meest binnendringen kent. Maar zijn band Caramba jouwt hij die verhaal nou weer waarom. Ja, en een heel oorprachtig verhaal. Antje Buisman die dreamde van een bakje koffie met uberhunk George Clooney. Nou, juster kwam die dream live op televisie uit en ze vertelt eraan snoer. En ze is nog helemaal gelukkig. Goeie, dit is Bient. Op de dag dat het betrouwen in de afgelopen in Haas heel tijd verder afbrokkelt. En daarvoor zie wij contact met Miranda Werkman. Zij is in Haas op de infomerk daar bij de afgelopen. Die afgelopen die zit volop in ter discussie. In oktober wie er een storing en kwamen er op één dag volle dioxine in de lucht. Ja, Miranda, waar wordt er nou vooral over praat? Ja, er wordt nou vooral hoe praat van, ja, hoe zit dat nou, krek maar de oven? En dat is toch een vraag waar het heel moeilijk antwoord op te krijgen is. Er worden je vragen gesteld over, binnen nou structurele problemen of binnen dat incidentele problemen maar de oven? Hoe zit dat nou, krek maar die temperatuur? John Vernooy, de directeur van Omrinsight, mast van mij oernemen, Miranda, dat wij daar absoluut net maar sjoemelen. Daar hebben wij geen enkel belang bij. En toch rint er nou wel een rugzaak over en sinds het zinstand. Dus wij hebben wel het vermoeden dat Omrin op de lege temperatuur verbaant. Praten krijg nog maar de GGD. Ik zei, hoe kun je stellen dat er geen gevaar was voor de volkszoens? Nou is dan enorme uitstoot. En hij zei, ja, maar die formulering van de zin, geen gevaar voor de volksgezondheid, binnen wij ik wel een beetje clear mee. De strekking klopt wel, maar dit is wel iets wat zelfs net weer gebeuren moet. En zo wordt er hier over die oven praat. En zo heb ik vanmorgen ik praat met Abel Arkenbout. Hij is toxicoloog. Hij zit al 2,5 jaar in deze materie. Hij zit ook in de begeleidingsgroep. Dat is de groep die het TR, maar milieuzaakkundige Johan Vollebroek, meestal nu dorpsbelangen, de GGD, RIVM, advies jouwt. De gemeente en de provincie. En hij zit ik helemaal nou in deze zaak. En hij zei, ja, dan Jerk Juster, deputaire schrier op televisie zetten van dat er niks aan de hand is, maar de temperatuurgegevens. En dan denk ik, ja, nou moet ik toch naar boeten treden. Want wat er hier nou al je zijn wordt, daar kan ik net langer meer achter staan. Dit is zijn verhaal. En ik ben er eigenlijk van geschrokken. Ja, het heeft me eigenlijk een slapeloze nacht opgeleverd. Er zijn dingen naar voren gekomen, wat er gezegd wordt door Michiel Schrier of door Harry Boon. Maar ik denk van, zo hadden we het eigenlijk helemaal niet afgesproken. Wat zijn dan de dingen van waar u over valt, wat de gedeputeerde en de wethouder van Harlingen heeft gezegd bij ons voor de camera? Ja, nu moet ik dus iets gaan zeggen wat eigenlijk dan binnen besloten kringen had moeten zijn. Maar Michiel Schrier zegt van dat hij de temperatuurgegevens van de Omrin heeft gezien en dat die goed waren. En dat is heel de tijd op mijn verlanglijstje gestaan. Mag ik alsjeblieft de temperatuurgegevens hebben van de afvalcentrale? Want dan kan ik mijn analyse afmaken. Want er wordt nu geconcentreerd eigenlijk op de storing van 1 en 2 oktober. Weet je, 2 dagen. Terwijl er gemeten is een hele maand, 28 dagen. En ik vraag nu, geef mij alsjeblieft de temperatuurgegevens van de hele maand. Waarom is dat zo belangrijk? Omdat een lage temperatuur is onder de 850 graden. Tussen de 300 en 850 graden worden dioxine gevormd. Dat is heel erg belangrijk. Ik heb een hypothese dat de temperatuur onvoldoende is om de dioxine te vernietigen. En u krijgt die gegevens niet en daarom zegt u van, ja, dan vind ik het nu te kort door de bocht om te zeggen, die verhoogde uitstoot is een incident geweest veroorzaakt door die storing op 1 en 2 oktober. Naast nog eens een keertje de analyse of 1 en 2 oktober als storing kan worden aangemerkt. Waarom? Het wordt heel tijd gesproken over een storing, maar het is eigenlijk een heel conglomeraat van allerlei storingen. Het is niet 1 of 2 storingen, het zijn er echt, zoals ik al geteld, meer dan 20. Wel? Dus waar praten we dan over? Ja. Zegt u daarmee ook dat het dan geen storingen meer zijn, maar dat dat ook onderdeel is van hoe er wordt gewerkt? Dat kan dus impliceren dat onderzoek dat loopt dan, dat het inderdaad ook onderdeel is van de normale reguliere bedrijfsvoering. Klopt. En dat zou betekenen dat er gewoon structurele problemen zijn bij de afvaloven? Nou ja, zoals het er nu naar wijst, zou dat heel naartoe kunnen leiden. Klopt. Er is heel veel gezegd de afgelopen 2 weken in die interne overleggen dat het van belang is om eenduidig naar buiten te komen. Klopt, ja. U neemt nu echt afstand, hè?
Ja, want ik schrik gewoon ook van het persbericht. Ook direct een kop er ook in. Weet je al, het is direct te herleiden aan de storing. Terwijl dat nog helemaal open ligt. De analyses zijn niet voltooid. Dan vind ik dat je daar te snel die stappen neemt. En ook om direct ook al in de kop te zeggen van er is geen schade voor de volksgezondheid. Is ook veel te kort door de bocht. Weet je wel, Daar kunt u niet achter staan. Nee, absoluut niet. Er zijn internationale afspraken, er is onderzoek. Dioxine moeten uitgeband worden. De echte uitstoot van dioxine moet echt teruggebracht worden naar 0,0. Het zijn zeer gevaarlijke stoffen, extreem gevaarlijke stoffen. En uit uw analyses blijkt dat we dus niet uit kunnen sluiten dat veel vaker die uitstoot is geweest. Klopt. Je krijgt dus nu allerlei... hoe meer ik in deze zaak ook duik, zie ik van deze storing tussen aanhalingstekens lijkt veel meer structureel te zijn. En dat het in het verleden ook vaker heeft plaatsgevonden. En ook in de toekomst kan het elk moment weer plaatsvinden. Ja, Miranda, dit is een toxicoloog die stapt tussen u te rangen van de begeleidingsgroep. Dat is dapper, maar dat vind ik vooral echt heel alarmerend. Ja, voor de duidelijkheid, hij bloot wel onder de onderhandelingstafel zitten zolang het dat kind, zei hij, maar ik brek nou vol maar de dingen die wij aanpraat hebben. En hij zei, ik doe dat omdat ik hier al een heel soort vrije tijd in stutsen heb. Omdat ik heel vaak oerjoen heb waar ik mij zwaar genomen uitzie. Dat ik gegevens heb wil. En die krijg ik gewoon net. En er wordt net naar luisteren. Of er wordt zijn van ja, en dan komt er toch een heel oor verhaal naar boeten. En het is van belang dat de mensen in huis dit verhaal ik jaren. Dat ze weten dat er meer speelt. En daarom komt hij er nou mooi naar boeten. En is hij de enige in die groep die er last van heeft? Dat net klopt? Ik heb sprutsen met Johan Vollebroek, milieuzaakkundige, de orenzaakkundige in deze groep. Die wil net voor de camera verschijnen. Hij zei dat vind ik op dit moment net netjes. Maar als ik hem vraag, denk je dat er structurele problemen bij de oven binnen? Zei hij ja. Miswaardig zit vooral in de bypass. En dat houdt in dat ze dan eigenlijk ongefilterd spul naar boeten loodsen kennen, zal ik het maar even zeggen. Derde hij zwaar genoeg en hij zei ja, we binden er achterkam dat bepaalde meters net goed werken, dat die net goed aanstelt binnen. Dat mag je vaststellen als je ergens rieden en er wordt meten als je van 0 tot 20 rieden, maar je rieden 120 kilometer, dan zal dat nooit meten worden. Dus daar heeft hij zwaar genoeg. En wij hebben beslag witten te lezen. We hebben in hand gekregen een interne mailwissel van Johan Vollenbroek naar aanleiding van een peteer wat hij had met mij omrin. En daarin zei hij het volgende over dit bedrijf. In de managementtheorie valt dit bedrijf in de laagste categorie met de kenmerken in zichzelf gekeerd. Ontkennen dat er naast de overheid ook nog zoiets is als de maatschappij, CQ, de mondige burger, staat met de rug naar de maatschappij, etc. Kortom, een autistisch karakter. Nou, dit klinkt echt alarmerend, moet ik zeggen. Het man dat zei het oeren omrin. Wat zei de provincie en wat zijn de reacties van andere partijen hierop? Nou ja, dat is de reactie die juist naar Boetenkam is. He. Van zij binnen nou druk bezig van, is er een punt waarop wij handhaven kunnen? Daar zullen ze over wieken op praten in het college. En Arkebout zei ik van eigenlijk moet je de boel per direct stillezen, zodat je uitzietje kennen wat er nou onder de hand is. Vollebroek zei ik van dat er nou zeker wel wat gebeuren moet uit diezelfde mailwissel. Dit betekent dan wel dat de REC niet veel haast lijkt te maken met oplossingen. REC zal zich verder gaan ingraven in haar eigen gelijk en het probleem bagatelliseren. Dit betekent dan ook dat de provincie actief aan de bak moet om problemen op te lossen die eigenlijk makkelijk en eenvoudig samen te vatten zijn. 1. Voorkom dioxine-emissies via de bypass. 2. Verhoog de schoorsteen. Ja, Miranda, die mensen die komen daar nou al hier bij elkaar. Dit huis komt nou de boeten. Hoe zal het nou verder verrinnen? Ja, dat is de vraag. Je wilt weer verder op praten, maar er weer gegevens op tafel komen. Komen die gegevens er ja of nee? Nou, John Vernooy van de Omrin die zei niet correctie mij. Miranda, wij vieren op een goede manier uw bedrijf. Daar hebben wij alle belang bij. Dus het bloot wel eens niet een spelletje. En de vraag is van ja, wat er uiteindelijk op tafel komt. En wat de provincie, ik maar die gegevens was, want die moet handhaven.
Nou, dankjewel Miranda. We het vervolgen, het zouden toch juist al. Nou, dat kwam voor dadelijk uit. En wij houden dat in de gaten. Ja, dadelijk dan hebben we direct weer een reportage over het vallezen. Het bed zit weer in de stad en er wordt ook weer lezen terugbij. Nou, nooit de dream die uitkwam voor Antje Buisman. Juist in RTL Late Night mocht zij een bakje doen, maar deze man. An espresso. What more? What else? What more? What else? What more? What more? What else? What else? Ja, dit is het. Dit zijn de enige beelden die wij van een broeken mooien. Want de RTL, daar kunnen we de beelden net verschillen. Het ben hartstikke duur, Ja. spietig. Ja. Maar dan doen we dit maar even mooi. Joris, trouwens even, heb jij dat ook met die man? Heeft die man zoveel charisma? Nou, ik vond Antje juist heel veel charisma Ja? hebben Je hebt het gezien gisteren? Ik heb het gisteren gezien en ik vond dat jij het geweldig deed, die ontmoeting met je grote held. Nou, dankjewel. Je bleef heel cool. Want daar is er hiervoor, een dialetter of een peer-oerenletter. Ja. Beseft dat de man van die dream nou eindelijk zat dichtbij deze die in het en dat is er zelfs koffie maar roken heeft? Nou, ik zit nog steeds een beetje in die flow, zeg maar. Ik besef het wel. En toen ik gekte er al omheen. Maar eigenlijk wist mooi lutsen in die flow inderdaad. Ik besef het wel. Ja, want kun je het beeld voor u nog even scheppen voor de mensen die het net zien hebben? Wat gebeurde er? Nou, mijn dochter hier dus een stukje op internet zetten. Vrienden hier van mij al je mails. Had ik eindelijk een bakje koffie kon drinken met George Clooney. Omdat ik hem altijd meeneem in narcose dromen. Ja, maar toch heeft een ziekte? Ja, mijn spijsvertering. Ja, het heet CIP. Dat is eigenlijk in gewone mensentaal is dat mijn spijsvertering eigenlijk helemaal ophoudt. Tenminste, dat doet net meer wat het dwam had. Dus ik leef via voeding in de bloedbaan. Nou, kist ik zin, hè? Mensen die het goed Ja, vinden. en dat gaat je dan in de hals, de bloedbaan in en dan hing het boven het hart. Nou, nachts krijg ik de voeding terug. En vreten jongens ben ik dus toch nog bellen terug RTL Late Night. En ik moest het eigenlijk al je stilhouden. Ze kwam een man die filmen en die ze zeiden van... Ja, we willen al je filmpjes opnemen van mensen die graag mooi ontmoeten willen. En dan kiezen we daar gewoon uit. En dan degene die eruit kozen willen, die mag heel misschien naar Carré komen. Dus ik hier best dan die vrij. Oh ja. Dus ik hier zoiets van, ik weet net. Nee. Dus de winter de Mandy en een vriendin van mij weer erbij. Oorloeren of 2 worden filmen. En toen aan het eind zeiden ze van, nou heb ik nog een vraag aan jou. Nou, clear. En toen op een gegeven moment vroeg ik, bist ik hysterisch? Nee, ik zei, praat altijd wel druk, maar ik ben geen hysterisch persoon. Tenminste, dat denk ik van net. Nou, hij zei, wat vies van een mond, kom naar Carré. Dus ik hier echt zoiets van, oh jee, ja, nou goed, leuk. Helemaal enthousiast en een vriendin helemaal blij. En wij zijn dus naar Carré gegaan en ik wist weer dus niks. Ik heb niks yet. Nee. Dus we zijn er zitten gegaan, achterin wat. En in de eerste reclameblok, toen wie het neer van... Jawel, je moet voor ons zitten. En ik kreeg zo'n gloed, zo'n speakertje. En toen heb ik echt zoiets van, oh shoot, dit is net goed. En toen ziet hij toen ook al in het ja. Want even voor de helder, Thomas dus 1 keer in de maanden onder narcose. En dan zei ze altijd, nou, ik dream, ik pak er even een mooie dream bij. Dan dream ik van een bakje koffie, mooi George Clooney. Ja, dat is het verhaal. Ik krijg altijd inderdaad een roes. Soms ging ik onder narcose. En dan zei ik altijd van, nou, dan ging ik weer koffie drinken met George Clooney. Heb ik steeds naar de kroeg. Dat zei ik ook wel eens, omdat ze er heel dronken van was, van het spul. Nou ja, en... Ja, dat toen is, juster, ja. Ja, dus ik zie het er, te wacht zien en zien dat film kan maken. En dat zonder ze. Dus dan heeft het altijd zoiets van, oh, ik val je raast van die kruk al, hè. Maar ik was niet heel kalm en dat filmpje te gaan. Nou, dat voel me 100 punten mooi. Ik denk, nou ja, dat is ik wel zoals ik ben. Ja, en als just, want er gebeurt er dan op een gegeven moment, dit in de foto's naar de ja. maar dan komt hij bij die en dan mag de varken komen en een dikke knuffel gebeurt er. En dan roek je hem om koffie. Want dat kun je dus in principe net drinken. Nee, ik dat was en ik heb een slang in de maag en ik die maar ja, dat is daar net zo handig natuurlijk. Nee, dan drinkt ze of mocht roken. Dus ik moest het kopje bijpakken. Ik denk, oh, mijn hand. Ik denk, strelen die alle kan. Maar nee, ik heb nergens leers van eigenlijk. En hoe wie die? Hij is heel normaal. Het is mama inderdaad heel soort charisma. Krijg eens wij een beetje. Ja, ongeveer al. Een beetje meer. Krijg meer. Ja. En hij is gewoon heel gewoon. Dus daarom was ik heel kalm. Nou, die Humberto, die is ik heel kalm en vlot. En ik viel me eigenlijk wel goed eronder. Ik hier zit van, ja, bijzondere man. Ja. En nou dat hij het gelijk, want ik kwam gelijk beveiliging op hem, toen het Aron weer. En die treurde, hij zou aan de kant en zei, nee, ik moet daarheen. Nou, dan in het Engels dan. En toen kreeg ik gelijk 3 tuten. En ja, hij vond me een krachtige vrouw, respect en mooi. En nou, ik hier echt zoiets van, goh,
Nou, dan wist ik op die Iepenst, hè. Dat liest ik zien. Ja. En dan leest ik, dat juist ik helemaal bleed. Ja. Misschien in Amerika net zo heel makkelijk dat ze dat op televisie doen. Nou, dan zitten vaak van die balkjes tegen, Ja. hoor, ik weet het net. Maar ik vind het iets, ja, dat hoef ik net geheim te blijven. Nou, het is een gat in de buik en een slang, ik heb een stoma en ik iets via de bloedbaan. En dat ben ik. En hoe iepener als het nou is, nou hoef ik net elke dag op televisie maar mijn bleed boven lief. Maar ik zie dan ben ik wel toegankelijker. En meestal doe ik net zo moeilijk naar mij daar. En daar hoor ik wel van. Want wat betekent dit nou voor jou dan? Dat is hem echt zeer. Ik bedoel, het is maar een man natuurlijk. En Nou, ik ben over het algemeen gewoon heel nuchter. Maar dit wie hartverwarmend. En vooral wat de meesten die en hem, mijn dochter, maar mijn vriend. En wildvreemden en al die likes. Bijna 13.000 likes. En alles wat er bovenop doet. Ja, bizar, bijzonder, hartverwarmend. Ja, gewoon stil van. En dat is knap, want dat ben ik net zo snel. Nee, dat verneem ik. En ik jij nou hier nog roepen, volgens mij vrouwelijke collega, meneer, heeft hij noemen ik? Nee? Nee, helaas niet. Maar misschien... Nee, hè? Nee. Nee, maar dit is dus het mooie, dat zal je ook meemaken, de droom die uitkomt. Ja, het is, En dat is dan een persoon, maar... Het leuke is altijd als je iets droomt, als je het echt wil, dan gebeurt het ook volgens mij. En dat heb je nou gezien. Ja, als je maar inderdaad, en dat heb ik altijd met positief blijven. Nou, dan briekst ik een hele hoop. En als een droom is, nou ja, nou en dan komt het wel. En soms lukt het net, maar dromen moet horen. Want anders wordt het leven heel saai. Oké. Nou, ik zal even goed nadenken. Wij dromen nog altijd van Doutzen Kroes. Nog 1 keer in dit programma. Goed, Rodro, Ja? Doutzen. Doutzen, Kom kom. op. Als je het echt wil, dan gaat het lukken. Ja. Wij willen dat. Hey, hartstikke bedankt Ja, voor die verhaal. graag gedaan. En lekker dreamen. Ja, Ja? ga ik doen. Misschien ook een keer van Joris. Zult Ja? wel. Ja. Ja. Nou, het programma is het voor mij trouwens ook weer Sofie. We zullen het even nog vallezen hebben. Dan breng ik de wijn weer op bed en dan mag ik weer vallezen. En dit keer uit Juffrouw Pots, volgens mij, daar ben we krek in begoen. Vind ze hartstikke leuk. We doen het ook al een joen. En bij de Nationale Valleesdagen willen ze nou dat volle meer ouders dat doen. Het schijnt heel goed te wezen. Nou, Bient die zetten daar graag voor in. En Joert leest mem Evelien var uit dit boek. Liek mij een hele leuke Billy. Bollen, spaghetti met vlees en cheese. Stop met. We hebben een plan. Wat zeg je, kleintje? Daarom had Een pop? zo'n lange nekken. We hebben er een geitje bij. In het stadje is de volgende dag geen sheriff meer te zien. Niemand zorgt nog voor de orde. Doggen jou altijd stemkes? Ja, om het wel wat actiever te maken, om hem er ook bij te betrekken. Vanochtend is zijn eerste melktand uitgevallen. Luister, ik ben de sheriff. Af en toe is hij wel eens wat afgeleid. En dan om toch hem erbij te betrekken. Dus om het op die manier om het wat leuk te maken. Wat is de beste manier om voor te lezen? Ja, ik denk gewoon mijn eigen stem praten en goed inleven in het verhaal. Ik denk dat dat de beste manier is om het goed oor te brengen naar andere mensen. Een verhaal kan zielig zijn. Nou, dan mag het kind best even snotteren. Ik ben best wel saai voorlezen. Hoe leest het voor? Heel eentonig. Net zoals ik nu praat. Je moet het proberen over te brengen wat er in zo'n boek staat. En vinden die stiefbroertjes dat leuk? Ja hoor, ja. Het is ook meer een deel van het ritueel dan wat ik echt voorlees. Tot wat voor leeftijd schat je dat je nog boeken met hem lezen zullen? Ik schat in ieder geval wel tot 13. Ga buiten spelen. Het is hier gevaarlijk. Dus nu is het nog Billy en Aarsen is het Harry Potter. Precies. Ja. Maar je moet dringend duidelijker leren spreken. Zo verstaat helemaal niemand jou. Nou, dat is toch ook wat, hé. Ja, in het filmpje zeggen jou het Bient Valleesbed en deze stapel boeken die ik hier op tafel die stellen wij beschikbaar. Die kan jou zelf net winnen, maar wel in die jou daarvoor nomineren. Dus ga even naar je Facebook-site en zet de motivatie er even bij of mail eens naar bient@omroepfriesland.nl. Joris, welkom. Dat klinkt misschien wat raar, maar ik ben altijd fan van je geweest, van je interviewtechnieken. Al die programma's ook gekeken altijd, hartstikke mooi. Daar zullen we het zo meteen ook over hebben, maar vooral over Caramba. Ja. Want je bent een zanger, weten misschien een hoop mensen niet. Om die switch even duidelijk te maken van dat je niet alleen op vliegvelden staat mensen te ondervragen, maar ook dat je kan zingen. Eerst even kijken.
Zeg maar niets en hou me stevig vast. Ieder woord klinkt ongepast. Je afscheid verrast. Ja, dat is de Mexicaanse mariachi. Dat is, wat mij verteld is dat heeft echt heel erg met het levenslied te maken, hè? Ja, 16 jaar geleden heb ik deze band opgericht, Caramba. En aanvankelijk maakten we Mexicaanse liedjes die ik vanuit het Spaans naar het Nederlands vertaalde. Maar inmiddels zijn de meeste liedjes van onze eigen hand. We zijn ook over dromen gesproken. Mijn grote droom was om die Mexicaanse nummers te laten horen aan de Mexicanen die geschreven hadden. Dus in 2012 zijn we ook naar Mexico wezen toeren met die Nederlandstalige liedjes. Uiteindelijk hebben we gespeeld in een stadion voor 20.000 uitzinnige Mexicanen. Die dit niet totaal belachelijk. Nee, ik legde dus tussendoor in het Spaans uit wat we deden. Maar die waren zo trots dat wij hun muziek maakten. En uiteindelijk heb ik ook Armando Manzanero, mijn grote held, voor hem heb ik een liedje mogen spelen. En dat was echt een droom die uitkwam. En voor deze nieuwe show, ik ben nou op tournee met Caramba met de voorstelling Stroom, hebben we weer een belachelijk avontuur zijn we aangegaan. Zijn we op muzikale bedevaart gegaan. Dus we zijn 3 dagen gaan lopen tegen de stroom in van een grote rivier, zonder geld. Dus wij moesten met onze liedjes eten, drinken en onderdak zien te verdienen. En daardoor hebben we allerlei mensen ontmoet. En het heeft tot waanzinnige verhalen geleid. Zullen we kijken, want we hebben een trailertje van jullie tocht. Stroom is een jongensboek op muziek. Middendoor is geen goed idee. We hadden geen geld, alleen muziek. Heeft u in de ruil voor ons dan een kopje koffie hier beneden? Het werd een tocht om nooit te vergeten. Met mooie ontmoetingen en ontberingen. Een reis vol levenslust. En met tranen. Liederen uit de tocht spelen we in onze nieuwe show Stroom. Gelardeerd met de mooiste verhalen van onze muzikale bedevaart. Ja, muzikale bedevaart. En ik zie ook alweer veel emoties. Natuurlijk vaak zo, hè? De manier waarop jij interviewt mensen, leggen alles bij je neer. Hoe zwaar is dat eigenlijk? Nou, dat geeft mij heel veel kracht. Je krijgt er heel veel energie van als mensen graag iets willen delen. Dat is echt heel bijzonder, heel eervol om mee te maken. En als je dan ook nog de kracht van de muziek daaraan toevoegt, dan gaan harten echt open. Je zag net even een klein fragmentje van een oudere dame in een restaurant. Wij gingen op een gegeven moment in België, waar niemand mij verder kent, gingen wij optreden in een restaurant in ruil voor een maaltijd. Mochten we dan wat serenades spelen aan tafeltjes. En ik begin zo te zingen aan een tafel. Ik zing dat nummer wat je net hoorde, Hou me vast. Begint die hele tafel te huilen. En die vrouw die blijft de hele tijd met haar vingers zo naar de hemel wijzen tijdens dat liedje. En na afloop bleek dat zij dus net naar het rouwcentrum waren geweest om haar overleden man te gaan bekijken, die 2 dagen later zou worden begraven. En die man had op zijn sterfbed gezegd, als ik aan de andere kant ben, dan geef ik nog een teken. En toen kwamen wij dus opeens in dat restaurant voor haar spelen, spontaan. Ja. En zij wist gewoon genoeg. Dit was een teken van haar man Jan. En toen hebben we gelogeerd bij die mevrouw in haar villa in Maaseik, België. En kan je je voorstellen, in zo'n situatie, de rouwkransen lagen daar op tafel, hebben wij dus gelogeerd bij die dame die ons helemaal niet kende. Maar door die muziek was zij geraakt en opengemaakt. Vorige week zat zij nog een keer bij de uitvoering van ons. In de Roermond speelden we toen. Vanavond staan we in Leeuwarden, maar laatst in Roermond. En was Nel er ook weer bij. En ze zegt, het geeft mij zo ontzettend veel kracht dat mijn Jan nog steeds bezongen wordt. En zo hebben we allerlei verhalen meegemaakt. Heb je daar een liedje van gemaakt? Heb je dat kunnen verwerken? Nou, ik heb dus dat lied wat ik toen voor haar gezongen heb, dat zingen we dan ook in de voorstelling vanavond weer. En wat wij merkten is eigenlijk dat als je als 4 jongens gewoon aankomt lopen, we hebben 3 dagen gelopen, 70 kilometer met zware bepakking, en je speelt gewoon voor mensen, dan gaan ze alles voor je regelen. We kregen eten, drinken, slaapplekken. We hebben nog in 2 prinsessenbedden gelogeerd van Mout en Meven van 6 en 7 in België bij mensen. Het was echt Maar jij leeft op verhalen. Kijk, ja, jij dat bent is mijn brandstof. Verhalen. Absoluut. En die kwamen? En ik hou van ontmoeten. En dit is... kijk, ik zie het ook wel eens zo op Schiphol, bij Hello Goodbye, vraag ik mensen hun ziel bloot te leggen. En in het theater betaal ik dat terug, zou ik maar zeggen. In het theater vertel ik mijn eigen persoonlijke, breekbare verhalen. En stel ik me een keer kwetsbaar op. En hetzelfde effect heeft dat, namelijk dat dat heel ontroerend is. Ja, een van die verhalen die jou ook geraakt heeft, dat speelt zich af in Friesland, Norma. Nou, die kennen de mensen wel, kunnen we even naar kijken. Oh ja. Er zijn er heel veel mensen, misschien in de omgeving, die zeggen van ja, dat is een hele zonderlinge vrouw. Die woont alleen met allemaal paarden en honden en varkens. Ze zit onder de tatoeages, die sport niet helemaal. Ja. Wat vind je daarvan? Nou, dan vind ik dat ze maar eens goed voor de spiegel moeten gaan staan. En eens goed naar zichzelf moeten kijken. Want misschien dat ze zoveel over me zeggen, zegt wel veel meer over hun dan dat het over mij doet.
Want er komt vaak ook een stukje afgunst bij kijken. Want ik doe het gewoon. Ik wil met paarden wonen, dus ik doe het gewoon. Norma, daarna getroffen door een grote ramp. Nou, de brand, met de brand, waar heel veel beesten zijn overleden. Nou. Welk verhaal heeft zij jou leren vertellen? Nou, ik weet nog wel dat wij kwamen filmen bij Norma. En dat was, wij waren met z'n vieren, dus de cameraploeg en de regisseur en ik. En we werden alle vier bij toverslag verliefd op haar toen ze daar in die karpervijver sprong. Een soort Angelina Jolie of zo. Echt dat ik met haar mocht koffie drinken, vond ik geweldig. Maar wat ik vooral zag was haar spirit, haar geest. Hè? Dus er zit in die aflevering, die kan je nog op Uitzending Gemist zien. Hè? Zij ademt op een gegeven moment de adem van een paard. Ze staat dus met een schimmel in het maanlicht. En ze ademt dus door de neus van dat dier. En dat dier ademt in haar. Zij worden samen één organisme. En dat is echt pure liefde. En die vrouw heeft mij dus heel erg geïnspireerd in haar sterke geest. Letterlijk, hè? Spirit betekent ook bijna adem en zo. Zij heeft dat. En dat zijn mensen, daar krijg je enorm veel inspiratie van. Ja, en dat is dus vanavond ook weer te zien in de harmonie. Die inspiratie van Norma, van al die mensen die jij... een hele ontroerende voorstelling, ook heel veel vrolijke momenten. Dus het is een lach en een traan, zoals het hoort. Volgens mij kunnen er nog mensen naartoe. Er kunnen nog mensen bij, dus ik zou maar even komen. Ja, dankjewel. Bedankt voor je verhaal. Doek, hartstikke bedankt voor je verhaal. Bijzonder verhaal hier, Joen weer om tafel. Ja, dit wie bient alweer voor Joen. Morgen heb ik een hele leuke uitzending. Sjug dan. En voor nou, dank voor het zien en een hele mooie Joen verder. Morgen in Bient, 2 topgasten. Ja, tuurlijk. Bient. Professor Herman Pleij over de Frieske mentaliteit. En Midden-Oosten correspondent Olaf Koens. Mooi.